Hoi Adam, zoals afgesproken ga ik even dit filmpje met je maken. Voor jou 3 zwijntjes liepen weg bij een boer. Nu zaten zij in het bos en wilden een huis maken. Het grote zwijn maakte zijn huis van riet. Het tweede maakte zijn huis van bladeren. Het derde maakte zijn huis van steen. Op een dag zag de boze wolf het huis van riet staan. Hij klopte aan en riep: "Laat mij binnen." "Nee," zei het grote zwijn, "ik doe voor niemand open." De wolf werd heel kwaad. Hij maakte het huis stuk en at het grote zwijn op. Na 10 dagen kwam hij bij het huis van bladeren. "Laat mij binnen." Maar de deur bleef weer dicht. "Wacht, dan sla ik dit huis ook stuk." Hap! De wolf slokte het tweede zwijn op. Toen bleef er nog maar 1 over. Zo Adam, ik wil dat jij dit filmpje heel vaak gaat lezen, samen met dat je zelf de tekst doorleest, maar je mag natuurlijk ook op een gegeven moment mijn stem uitdoen, zodat jij verder zelf kan lezen. We gaan veel oefenen en misschien kan je zelfs straks hier naar E4. Als je daarop klikt heb je nog meer verhaaltjes, dan gaat de tekst steeds sneller weg. Nou, ik hoop dat het gelukt. Doei!